Mijn binding breekt af. Dit is echt het slechtste moment. Oh! Ah! Het kan bijvoorbeeld zijn dat ze kniebanden zijn gescheurd of dat het gekneusd is of gebroken. Een hele goede morgen en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video, jongens. Niek die ligt nog te slapen, want Niek die is gisteren gevallen. En hij heeft heel veel last van zijn knieën, hij kan niet meer lekker lopen en hij gaat dus gewoon lekker thuis blijven. Want hij zegt zelf ook, ik denk niet dat ik kan skiën, want gisteren ook in de après-ski kon hij ook bijna niet staan, dus hij zat de hele tijd. Dus vandaag gaan we met z'n drieën naar boven, jongens, en Niek die blijft lekker thuis. Maar misschien dat we vanmiddag wel iets met z'n vieren gaan doen, want dan kunnen we met de auto een iets dieper dal in. En dan kunnen we in zo'n band door zo'n hele, ja, door zo'n heel parcours zeg maar gaan. Dus dat is wel leuk. En het is vandaag lekker weer, jongens. Kijk eens eventjes. Er is zicht op de piste. En dat is perfect. Gisteren is er sneeuw gevallen en eergisteren is er sneeuw gevallen. Dus we willen even een goede off-piste pakken. En Rick en Steve die wisten een heel goed pad tussen de bomen door en zo. Dus ik zie het allemaal wel, jongens. Maar let's go. Oh, Jopie. Mag je niet mee vandaag? Straf. Ja, straf. Niek heeft zich gisteren misdragen, dus hij mag vandaag niet mee. Je blijft thuis en we komen je vanavond halen en je komt niet voor die tijd de bed uit. Nee, ik zit ook vast aan het bed, hè, met een ketting. Dus ik kan er niet uit. Oh, zielige Jopie. Good morning! Echt een mooie dag trouwens. Ja! Goedemorgen, sunshine! Weet je wie dat zingt? De zon schijnt. Ja, ik, net, zojuist. Oh, toch? Oké. Oh. Jongens, zoals ik net ook al zei, wij gaan lekker off-piste vandaag. Stefan moet weer zijn skis wisselen. Solo. Zullen we niet zo lopen? Sneller. Ja, dit is gaaf. Oh, zielige Niek, jongens. Hallo. Ciao. Zielige Niek ligt nog gewoon op zijn bedje. Zielie. Ik heb een broodje Nutella voor hem achtergelaten, zodat hij wel een beetje kan eten. Maar hij was helemaal aan het kotsen. Hij zei, auw, ik heb pijn. Kotsen? Nee. Ach, ja, hè. Dat zijn de risico's van skiën. Oh, jongens. Wat een sneeuw. Rick, hoe voel je je vandaag? Op schaal van 1 tot 12. Nou, op zich wel 11,5. Oh, best goed. Wow. Oeh, 12. Het zit op deze randje daar. Oké, jongens. Even kijken. We gaan hier naar beneden. Dit is een stukje off-piste. Maar er staat geen bordje lawinegevaar. Ik weet niet wat dat betekent. Oh, dit is top. Oh. Oeh, dit is wel echt heel top. Oh. Rick. Help mij. Rick. Waar moet ik nu heen? Godverdomme. Ik ben nu alweer fout gegaan. Stefan is zijn daar. Ik ben alleen op pad. Ik weet niet waar de rest is. Maar ik moet hier ergens naar beneden. Dan gaan we. We moeten er maar aan geloven. Oeh. Dit is top. Waar de fuck zijn ze? Ik sta hier helemaal alleen. Ket dan. Er is letterlijk helemaal niemand. Zij zijn daar ergens. Stefan! Oké. Zij zijn helemaal daar. Moeten we hier echt door? Ja. Ga jullie maar voor. Hier, daar komt hij. There we go. Oeh. Hier, Steven, zo is dan daar. Jezus, maat. Uh-oh. Er is daar een dingetje.
Pas op, mannen! Wat is dit? Pas op, pas op, pas op. Oh shit! Er zit daar een riviertje. Ja. Maar hier is het een openheid. Hey Steve, check waar ik vanaf ging. Ja, dat was daar, man. Ja. Dat echt lijp stel daar, jongens. Daar moest ik dus net vanaf. Het gaat perfect daar beneden. We zijn nu off-piste aan het doen, maar kijk. Het gaat soepel wel. Ja, het ziet er heel soepel uit. Dit is wel echt lekker hoor, jongens. Ik hou echt van de piste afgaan, dat is top. Gaat het goed daar? Ja, ja, het gaat echt super goed. Rick is gewoon even aan het kijken daar bij de sloot. Oh, Rick is even in de sloot aan het kijken. Oké. Okay. Rick zit zeg maar hier ergens, je ziet het waarschijnlijk niet goed hoor. Er zit hier een greppel en daar zit hij zeg maar vast. Oh, daar komt hij, daar komt hij. Lekker, Rick! Dit gaat soepel. Doe je woord aan haar. Maat, kom niet vooruit, man, maat. Jong. Ja, je komt er wel vanuit. Holy shit, jongens, de sneeuw is echt ziek dik hier. Kijk dan, ziet hij zijn bord niet eens meer. Het is wel een beetje zwaar aan het worden, man. Nou, val wel mee hoor. Het is niet hard. Ja, maar het is echt pauw-pauw. It's not pauw-pauw. Ja, jawel, maar niet echt fresh. We moeten hier naar beneden, jongens. Uh-oh. Uh-oh, Rick. Ga gewoon hier. Jongens, dit is me toch een avontuur, jongens. Nee! Ah, kut. Oh. Lijp avontuur dit. Ik heb niet gevaar. Ah! Waar zit je dan? Het is echt een heel avontuurlijk pad, moet ik zeggen. Ah. Kut, moet hier lopen. We moeten hier lopen, maat. Stefan is er klaar mee, die gaat maar gewoon. Ja. Stefan heeft echt scheid aan ons. Het had geen slechter moment kunnen zijn. Oh. Om voor nu je binding af te breken. Mijn binding breekt af. Nee, what the fuck? Mijn binding is afgebroken. Dit is echt het slechtste moment. Ah ja, weet je wat? Ik doe deze gewoon extra strak. Dit komt goed. Dit komt goed. Kijk dan. Vertrouwen? Hij is gewoon afgewogen. Wat een timing. Oké, okay, het moet de pret niet bederven, jongens. Ja. Oh, wat een super chille plek om dat te laten gebeuren. Kijk, hij is kapot. Oh, chill, man. Ah, okay. I'm fucked. Zo, ik heb het warm, hé. Hey. Rustig aan, want wij hebben echt heel zwaar. Ja, een beetje rechts aanhouden, maar hier komt best wel zo'n technisch stukje door die zo, boven. Ik ben opeens heel licht in mijn hoofd. Wacht even, hoor. Oké, we kunnen gaan. Oké. Okay. Gewoon even ineens door tot de boomgrens. Daar moet je goed opletten welk padje. Perfecte timing. Kijk, nu stop ik niet. Nee, ik ga Gertilia. Dat is leuk beeld. Oké. Okay. Ga maar. Ik heb wel een beetje het pad voor. Maar gewoon rechts aanhouden. Gewoon die sporen tussen die bomen door. Wow! Wat ga je hier doen dan? Wow! Oh! Jezus! Oh. Er ligt van die boomstronken op de grond. Perfect conditions. Besef, en met één binding, hè? That's crazy, bro. Oh, kijk mijn binding, maat. Ja, Vincent, nu weet je het wel. Weer mijn snowboard, weer zeuren. Dit kan jij. Kom op, Stefan. Ga gewoon door die boom heen. Hier rechts. Nee, hier, daar, gewoon over die stronk. Dit kan niet fout gaan. We moeten rechtdoor, toch? Ja, weet je niet. Oh.
Hoppa. Oh. Nu zijn we Stefan kwijt. Stefan! Oh, mijn poot, maat. Heb je? Oh, goed. Even zitten, even zitten. Oh. Oh. Dit is zo zwaar voor je benen, jongens. En dat nog zonder binding. Ja, en dat ook nog zonder binding. Hé, daar is Stefan! Stefan! Hallo. We zijn hier. Hi Milko, oh, hi Monique. Hier. Oh, hey. Oh. Vermoeiend, hè? Ja man, mijn benen. Dorstig? Dorstig? Ja, kijk even waar we zitten, hoe mooi is. Tussen de bomen. Wat een plaatje. Sneeuw in mijn snor? Nee, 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 nee. Kein sneeuw in snor. Oh. Wow. Ik wil niet meer, ik wil niet meer. Stefan is echt een waaghals. Hij gaat maar. Oh. Oh. Fuck. Ik lig! Rick! Gast, hoe is het mogelijk? Ik voel me onzeker met mijn binding. Ah! Help! Kom. Oh! Kut, ik ga links voor! Jongens, dit is strijden. En vechten. Ah, fuck. Fuck. Dit gaat niet helemaal zoals gepland. Fuck. Oh. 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 Ik lig. Oké, jongens. De GoPro die is uitgevallen. Maar we zijn op een hele fijne plek met z'n allen. Dat was Stefans idee, die komt wel met goede ideeën. Ja, dit was inderdaad Stefans idee. Kijk dan jongens waar we lopen. Oh. Help! Ellen! Maria! Ellen! Ik wil dat onze huisbaas ons komt halen. Wat? Stil even. Ik zei dat niet. Oh man. Ik zei dat niet. Wie zei dat dan? Niet. Meer kan ik niet zeggen. Ik kan meer hierover kan ik niet vertellen. Jongens, we zijn verdwaald. We zijn lost. We zijn opgegeven. We zijn één met de natuur. Rick, ik denk dat we straks ons kamp hier moeten neerleggen. Het basiskamp? Ja, we moeten hier straks een kamp maken voor vandaag. Het wordt al nacht. Pas op. Basingzee? Oh. Hé, hey, je kan hier water drinken, of niet? Oh, dat wil ik wel. Wat is dit? Schimmelbak. Nou jongens, dat wordt nog een flink stukje lopen. Waar we nu terecht zijn gekomen jongens, we weten het niet, maar het is hier prachtig. Film even die ijspegels. We filmen die ijspegels, kijk dan. Dit is een soort van hobbitwereld. We zijn in een hobbitwereld. Bro, it's crazy. It's crazy out here. Rick! Hey Rick! Oh. Hey, er zijn andere mensen bijgekomen. Rick wordt ingehaald. Kom hier, Rick! Oh. Mensen doen ons echt na altijd. Ja, dat is te krijgen als je influencer bent. Ja, man. Zoals jij. Ja, precies. Hallo. Hallo. Fellas. Zo, check dit dan. Ja, lijpe ijsberg hoor. Durf je laten likken? Vincent. Oh, sorry. Kom op, man. Sorry.
Kan ik dit kapot trappen, denk je? Die is echt massive. Oh, er kwam een barsten. Doe de karate kick. Ja, mooi ding. Fuck! Was ik schrokken de tering, hoor. Ik dacht dat die berg stort in, maar opeens waren er mensen achter mij. Die berg stort in. Ja. Het is wel een vibe hier, jongens. Gast, ik daag jou uit om een slokje uit de rivier te nemen. Ja, dat hoort wel eigenlijk. Ik wil wel een slokje proberen te nemen. Als je hier komt, moet je dat doen, man. Oké, ik ga. Als eerste gaan. Wij hebben het al gedaan natuurlijk. Maar hoe kom ik hier weer naar boven? Want ik wil wel mijn handschoenen. Oh, je bent zorg voor later. Je moest klimmen in dat water. Hé, wat een view, hé. Wat een view, hé. Gozer, deze gaat op Tinder, of niet? Wacht even voor moeder. Hi, mom. Ik kan wel zeggen dat ik dan heb gedronken uit de rivier. Maar kun je niet, is er niet ook water? Ik kom er zelf achter. Hey, wow. Kijk, er is een beestje overheen gelopen, hier. Wow. Doe gewoon die hoofd in de water. Dat is wel een goed idee, hoor, mensen. Oh. Bijna. Als nu dat eindje. En hoe smaakt het? Lekker. Lekker? Lekker? Zo, komen we heel veel naar boven? Hey, het is oprecht gewoon lekker, man. Ja, tuurlijk. Kan je iets voor mij meenemen? Ja, Rick. Vul die fles. Ja, vul die fles met agua. Oh, die fles agua. Ah. Waar heb je die? In de rugzak. In de rugzak van Vincent. Kijk, we hebben dus een fles water bij ons. Die is leeg, maar die gaan we dus vullen met natuurwasser. Kijk, we geven de natuur en we nemen de natuur. Hey, Finn, als je zeg maar bij dat stukje water van met die bubbels vult, dan is spa rood. Dat is wel chill. Wow! Wat een lol. Gast, ik heb dorst, man. Stefan. Duurt lang, hè? Wat vind jij nou van? Eerlijk. Kijk, ik vind het uitzicht van zijn kont wel mooi, zeg maar. Ja. En het duurt wel. Het duurt lang, man. Het duurt wel. Maar is het waard wat we zo meteen gaan krijgen? Water. Ik denk het wel. Gooi maar hier die fles. Ah! That catch though. Let me do a taste test. Agua. Aquarius commercial. Zo. So. Lekker! Is het echt goed? Zo, ja. Het ziet er wel goed uit. Moet je kijken hoe helder het is. Helder. Lekker. En doorzichtig. Willen visie. Blijkt het opeens dat hier letterlijk vlak om de hoek een soort van riolering uitlaat zit. Wat het extra lekker maakt. Lekker! Oh, hey, dit is oprecht goed, man. Heel lekker, leuk. Hè? Ja. Maar ik heb het voor jou gehaald, hè, Rick. Dankjewel, vriend. I made it for you. En daarom mag ik jou. Als we die camera gewoon hier neerzetten voor een timelapse, komen we morgen ophalen. Ja, is goed. Oké. Jongens, wij gaan weer door. Kijk hoe lijp. Dit is hier een grot. Een grot! Je hebt op een soort van ontdekkingsreis, jongens. Echt leuk. We hebben het overleefd, jongens. Onze boards niet. Maar ja. Komt goed. Ja. Live your life. Die gaat echt niet goed. Nee, gaat het niet goed? Gaat het niet goed? Gaat niet goed? Gaat niet goed. Gaat niet goed, Dick. Bij mij gaan zoeken. Dat voel ik niet, Dick. Oh, jongens. Jij bent in een fotorelet spelen. Ik kak helemaal in. We hebben net lekker gegeten. Niek. Ophouden hoor, anders stap ik ook weer tegen je linkerbeen. Dat is ook raar, hè? Linkerbeen. Doe het gewoon. Wat is raar? Op recht. We waren gisteren met een groepje meisjes. Eeuw, ik was er niet. We stonden gewoon. Female contact, oh my god. We hebben niks met het. Het was gewoon gezellig, we stonden gewoon aan de bar. Vervolgens. Kijk eens naar beneden, kijk eens naar beneden. Eeuw. Maar jij had twee meiden op de warm. Ik had net een berichtje aan Steven zien. Deze guy heeft mij een bericht gestuurd met die meiden die je aan die, de haak... Die je niet kent, hè? Die ik niet ken. Die meiden die je aan de haak mag waren in Gerlof zijn niet veel waard. Zag ze gisteren met 10 verschillende jongens. En nu... Oh my god. Dat naar mij te DM. Oh my god. Waarschijnlijk was hij een van die 10 jongens. Hij voelde zich zuur. Ja, dat was gewoon van... Ik vind het oprecht echt raar. Ik denk dat ze gewoon niet gefixt heeft. Dat denk ik echt. Dat dus wij proberen hun haar te fixen, maar het is niet gelukt. En daarom gunt hij het jou niet. Ja. Ja. Ja, zo werkt het gewoon. Nou, jongens... Of het zijn echt... inderdaad... Vrouwen met een beeld.
Ja. En dan? Dat maakt ook niet uit. Ja. Kijk jongens, we hebben hier een advertentie. Die werd op, wel eens op de tafel gelegd. Maar hier... Waarom heb ik dat op Maar hier is de beste tent van heel Gelders. Ja, hier... Als je bent in Gelders, moet je hier naartoe. Hier gaan we ook, hier zaten we gisteren ook. Dat is die drukke tent waar we fotoroulette aan spelen. En het is momenteel bijna 2 uur. Dus jongens, het wordt tijd. En je hebt echt het gevoel alsof ik 24 uur heb. Eeuw. Wat is dit? Wat is dit? Oké, nou jongens. Ik heb een zuurstof tekort. Rick. Tijd te ademen. Rick, blijf ademen. Ik blijf ademen. Nou weer. Nou jongens, die vallen lekker over vandaag. What the fuck, Alex? Ik ben het met jou om naar deze vakantie. We zitten nu weer bij de tent. En hier staan de shotjes, want we gaan weer fotoroulette spelen. En Nick is de lul vandaag. Ik denk ook dat Nick de lul is vandaag. Nick gaat het niet goed doen. Heb je geen, dan heb je geen last van je knie meer. Knie? Die was echt slecht. Wat? Dat was slecht. Hoezo? Rick, wat zeg jij? Creative game. Oké. Nou jongens, wij gaan nog even een paar lekkere afdalingen doen. Het is best wel een mooie piste nog, man, dit stuk. Ja, we moeten zeg maar daar omhoog lopen en dan moeten we de... Trap af de kelder. Ja. Nee, we gaan lekker naar huis. Ik ga eventjes mijn vlog in de upload gooien, zodat jullie weer kunnen kijken, gezellig, naar wat wij hier aan het doen zijn. En dan gaan we lekker eten. Rick, waar gaan we eten? Restaurant. Huh? In het restaurant. In het restaurant? In het restaurant. Oh. Nee, ik weet nog niet waar we gaan maar eten. Maar Stefan wil op straat eten, zei hij. Wat willen jullie eten, is de vraag. Eerlijk gezegd, vind ik het belangrijker om ergens lekker te zitten. Oké, laten we daarover nadenken. Oké. Ik vond, we zaten bij Tombola lekker gisteren. Gaspi zit je lekker. Gaspi, we kunnen ook naar Gaspi's gaan weer. Dat is echt een leuke tent. Waar hebben we de eerste avond gegeten? Onhof Hotel. Wat? Nou goed, we zien het wel. Nick die is momenteel naar de dokter hier in het dorp. Want hij heeft zoveel last. Hij kan niet meer lopen. Hij kan zijn been gewoon niet meer strekken. Het kan bijvoorbeeld zijn dat zijn kniebanden zijn gescheurd. Of dat het gekneusd is. Of gebroken. Nou, gebroken denk ik niet. Want dan kan je echt helemaal niks meer. Maar het gaat niet zo goed met de knie van Nick. Dus die is nu naar de arts. Stefan en Rick die zijn al het dorp in. Naar een restaurantje waar we gaan eten. Maar ik moest eventjes mijn thumbnail maken. En dat heb ik gedaan. Dus ik ga even mijn schoenen aandoen. En dan ga ik ook richting het dorp. Maar ik ben echt heel erg benieuwd. Wat er nou met Nick's knie aan de hand is. Kijk, skiën kan hij sowieso niet meer. Dus dat is al klaar. Maar het zou gewoon wel echt kloten zijn als hij echt een probleem heeft aan zijn knie. Wat moet, weet ik veel, dat iets moet gebeuren. Ik had hem net aan de lijn. Hij zei zelf ook wel, ik hoop gewoon dat het vanzelf weer overgaat. Weet je, dat ze zeggen van ja, het is gekneut, doe maar gewoon rustig aan. Weet je wel, niet dat er echt iets, ergs aan de hand is. Laten we hopen van niet. Oh, kijk eens hoe schattig hier zo. Gast, laat me heel even gewoon een keer, mag je vanzelf gewoon, op mijn telefoon. Wil je me time? Sinds wanneer, mag ik even, waarom gelooft niemand dat wij kunnen skiën? Ja. Snowboarden. Ik krijg nu weer. Precies wanneer kan je skiën? Dit ben jij niet. Stefan en ik hadden zo'n filmpje, zeg maar GoPro beeld, dat we zeg maar door die bos heen gaan. En ik kreeg ook allemaal reacties van mensen die zeggen... Je zegt me niet dat jij dit bent. Ja. Maar mensen verwachten gewoon niet dat jij kan skiën. Waarom niet? Beetje lomp. Beetje lang lomp. Nee, maar gast, we doen altijd lijpe salto's en zo in trampolinepark. Wij zijn juist die guys. Wij zijn juist de shit. Wij zijn tering vet. Wij zijn tering hard. Nou jongens, we gaan even één drankje doen. Jij kan ook alles, hè? Dat is. Kijk, die idee. Die snapt het. Maar Steve, even serieus. Want vorige keer hebben we er wel allemaal grapjes over gemaakt. Maar laten we nu even serieus doen. Dit is het enige drankje wat ik vanavond ga drinken. Proost. Ik denk dat ik het ook bij deze laat, man. Ja, hè? Ja. Proost. Ja. Daar is de chin chin, jongens. Maar het is echt zo. We lopen er gewoon langs. Het is blijkbaar te druk in de chin chin, dus... Ja, we kunnen er niet meer staan en zo. En dan is het allemaal niet leuk. Dus we gaan weer terug naar onze stamkroeg, jongens. Naar de pistecafé. Als die nog open is. Kijk eens eventjes hoe mooi die erbij ligt. Niet normaal. Ik moet zeggen, het is druk. Dit is wel next level stap, hoor. Weet je, afski tent top. Ik hoor je niet. De muziek staat te hard. Yo, ik hoor jullie niet. Jullie zijn zo ver weg. Ik hoor jullie niet. Jongens, we zitten hier letterlijk gewoon met z'n vieren. Er is helemaal niemand. We zijn weer fotoroulette aan het spelen, jongens. En Rick heeft nu al 2 keer achter elkaar verloren. Maar kijk, deze, dit zijn Willy's. Maar ze zijn hier zo sterk. Ja.
Dames en heren, jongens en meisjes, wij zijn weer terug en ik moet zeggen, dit is de eerste avond dat we een beetje rustig aan hebben gedaan. Houd toch op. Nee, we hebben serieus best wel rustig aangedaan. We zijn dus helemaal naar dat tentje geweest, naar onze stamkroeg, zeg maar, die op de piste zat. We hebben even een paar drankjes gedaan en toen zijn we lekker... Ja, nu zijn we hier. Ik ben zo dronken! Leuk, Niek. Zeg. Ik heb net een lekker broodje kebab gegeten en een kaasvlie. Oh. En dat is echt heel lekker. Zeg jij maar, doe jij maar de auto, niet? Ik verdenk dat jij... Abonneer op Niek Rozen. Doe morgen deodorant op. En slaap lekker in de ring. Doei. Ik zie jullie morgen. Doei.